Het witte hoekhuis op de kruising van de Amsterdamse Vondelstraat en de Constantijn-Huygensstraat heeft nationale bekendheid gekregen. Na een vergeefse poging van de politie om het gekraakte pand te ontruimen, waarbij veel agenten gewond waren geraakt, hadden de krakers op alle toegangswegen naar het huis barricades opgeworpen om een nieuwe ontruimingsactie te verhinderen. En terwijl het Amsterdamse gemeentebestuur en vertegenwoordigers van justitie en politie in beraad gingen over de vraag wat er moest gaan gebeuren, namen de krakers de kans waar om de barricades verder op te hogen en te versterken. Ze kregen daarbij ongevraagd de assistentie van honderden jongelui die van harte meehielpen. Straatstenen, tegels, hekken en voorts een aantal bouwketen van publieke werken werden gebruikt als materiaal voor de versterkingen die verkeer in de buurt volkomen onmogelijk maakten. Ook in de avonduren en 's nachts werd het werk voortgezet zonder dat daar van de zijde van de gemeentelijke overheid tegen werd opgetreden. Het bleek dat de woede van de krakers zich vooral richtte op de mobiele eenheid en de burgemeester. In de nacht van zaterdag op zondag ontstond, vermoedelijk als gevolg van opzet, brand in een naburig kantoorgebouw. Toen de krakers het vuur niet konden blussen, lieten ze de brandweer toe in het afgesloten gebied en die slaagde er wel in. Op de weekendmiddagen stroomden duizenden nieuwsgierigen naar het gekraakte pand. Maar niet iedereen bleek prijs te stellen op deze grote belangstelling. Na 3 dagen van chaos liet de burgemeester tenslotte vroeg in de maandagmorgen ingrijpen. Zware tanks sloegen in korte tijd bressen in de barricades, waarvan er 1 door de krakers en hun aanhang in brand was gestoken. Achter de tanks volgden honderden manschappen van de mobiele eenheid en van marechaussee en rijkspolitie. Er waren jongelui die op 1 van de tanks meereden en daarmee hun leven in de waagschaal stelden. Toen alle kruispunten door tanks, politie en militairen waren afgeschermd, was de weg vrij voor het zware materieel van stadsreiniging en publieke werken, waarmee de rommel kon worden opgeruimd. Het werd duidelijk dat er veel schade was veroorzaakt en dat heel wat eigendommen van buurtbewoners rechtstreeks naar de schroothoop konden. Een vroege postbode kwam een telegram brengen aan de krakers die de aandacht willen vestigen op de nog altijd barre woningnood in de hoofdstad, maar wier actie door toedoen van oproerkraaiers en rellenschoppers in diskrediet is gebracht.